Sinterklaas kwam gistermiddag aan in Venray. Een bijzonder jaar, want het was inmiddels de 125ste keer dat de Goedheiligman Venray bezoekt. En dat moest natuurlijk feestelijk gevierd worden, met een nog langere optocht, heel veel zwarte pieten en feestelijke optredens op de Grote Markt. Daar hadden alle kinderen uit Venray zich verzameld om Sinterklaas dit jaar weer te zien. Veel kinderen hadden de verkleedspullen van de zolder gehaald en zich uitgedost als Zwarte Piet of Sinterklaas. Het was een kleurrijke verzameling op het plein. Daar komt Sinterklaas aan. Heb jij hem al gezien? Heb jij hem al gespot? Nee, nog niet. Hoe vind je het dat hij dadelijk eraan komt? Heel erg spannend. Wat heb jij op jouw verlanglijstje al staan? Heb je die al gemaakt? Nog niet, maar ik weet al sommige dingen. Wat dan? Skeletscoop, een elektrische auto en een helikopter. Heb jij gisteravond je schoenen al voor het eerst gezet? Ja. En zat er vanochtend ook wat in? 125 jaar geleden zijn zij begonnen. Wat zat erin? Een film. Stel nou dat Sinterklaas dadelijk naar jou toe loopt. En jij mag hem iets vragen of zeggen. Wat zou je hem dan zeggen? Fijn dat je aan bent gekomen. Ja, hoeveel Zwarte Piet hij heeft. Ik ben blij dat je er vandaag weer bent. Om 2:30 was het dan zover. Op zijn paard kwam Sinterklaas samen met zijn pieten aan op de Grote Markt. Na een lange boottocht vanuit Spanje. Welkom. Dankjewel. Hoe was de reis? Geweldig, geweldig. En hier is het helemaal fantastisch vandaag. Mooi weer, vrolijke kinderen, fantastisch georganiseerd. Geweldig om hier te zijn. Hoe is het om voor de 125ste keer te komen? Het begint te wennen, maar ieder jaar verheug ik me er nog meer op. Op het bordes van de Rooierie sprak Sinterklaas de kinderen toe. Van loco-burgemeester Jan Lonen kreeg de Goedheiligman bovendien nog een bijzonder geschenk. Een tegoedbon om het jubileum te vieren. Ja, Sinterklaas geeft normaal altijd cadeautjes aan ons, hè, maar nu hij voor de 125ste keer aan Venray komt, nu hij er is, hebben wij een klein cadeautje hem gegeven. En dat is een symbolische gift als brandstof voor de stoomboot, zodat hij nog weer ook de komende jaren naar Venray kan komen. En ik zag, u had een tegoedbon gekregen voor nog een keer 125 jaar. Dat gaat gebeuren. Dus wij komen zeker de komende 125 jaar en daarna zullen we wel weer wat krijgen en dan komen we nog langer. Fijn verblijf. Dankjewel. Het Sint-Nicolaasgilde heeft veel voorbereidingen getroffen om het jubileumbezoek van Sinterklaas dit jaar goed te laten verlopen. De Sinterklaasintocht was voor de organisatie in ieder geval zeer geslaagd. Het was een geweldig feest. Ik denk dat ik nog nooit zo'n leuke intocht meegemaakt heb. En ook voor ons als organisatie zo relaxed. We hebben extra hulp gehad, want het jubileum moet je extra uitpakken. Het is zo geweldig gegaan. En als ik ook zie hoe alle pieten zo zich uitgesloofd hebben en er ook zo naar uitgekeken hebben. Helemaal geweldig. Maar met de intocht is het natuurlijk nog niet afgelopen. Tijdens het verblijf van de Sint is er nog genoeg te doen in Venray. We hebben de stoepkrijttekening, proberen we Kindersboeken Frekkel te halen op 20 november. We hebben een muziekfestijn, we hebben een lichtjestocht. Ik kan het niet meer opnoemen, het is gewoon te veel. Nadat Sinterklaas alle kinderen op het plein een hand had gegeven en de pieten strooigoed hadden uitgedeeld, ging de Goedheiligman naar de Rabobank, waar hij dit jaar weer tijdens zijn bezoek verblijft. Tijdens een politieachtervolging afgelopen nacht is een man gewond geraakt. Hij reed op een gestolen motor. Het gaat om een 21-jarige Venraynaar. Bij zijn vlucht voor de politie kwam hij in Brukske ten val. De achtervolgende politiewagen kon hem niet meer ontwijken. De motorrijder raakte bekneld onder de auto en moest door de brandweer worden bevrijd. De man werd ter observatie opgenomen, maar kon vanochtend het ziekenhuis alweer verlaten. Het ongeluk gebeurde op de bouwplaats in Brukske. Een onderwerp dat toevallig gisteravond voor het ongeluk ook op de agenda stond bij de vergadering van het wijkplatform met wethouder Lucien Peters en politie Venray. Het wijkplatform vindt dat er een zeer onveilige situatie is ontstaan door de komst van het bouwterrein in de wijk. Ja, we vinden het een hele grote bouwput en wij vinden het voornamelijk ook gevaarlijk omdat het terrein niet is afgezet. En je ziet dat het niet goed beveiligd is en dat er van allerhande gekke dingen kunnen gaan gebeuren. Dus moeten we zien te voorkomen.
Nou ja, goed, het is wat Wim zegt, niet afgezet. Mensen kunnen er zomaar in fietsen, lopen, rennen. Vooral de kinderen hierachter van school, die rennen hier overal rond. Er zijn gaten gegraven, er zijn sleuven gegraven. Kinderen vallen overal in, komen niet alleen vettig op school, maar lopen ook gewoon een kans om iets te breken. En er worden van allerhande materialen gebruikt die ook soms blijven liggen. En die gebruiken kinderen dan ook. En dat moet je natuurlijk met elkaar niet hebben, want kinderen moet nooit iets overkomen. En je ziet maar hoe gemakkelijk het is. Er is een achtervolgingje en joepsekadee, iedereen die rijdt zo de ploens in. Ja. Het wijkplatform Brukske onderneemt stappen en heeft vandaag contact opgenomen met de gemeente om iets aan de situatie te doen. De vrijwilligers krijgen namelijk veel klachten binnen over de toegankelijkheid in de wijk. Wij krijgen voornamelijk klachten dat mensen een moeilijke doorgang hebben, dat het voornamelijk heel veel modder op de stenen ligt. Dat de stenen niet gelijk liggen, de trottoirs en zo, dat het allemaal opgebroken en half werk is. En daar krijgen we momenteel erg veel klachten over. Dus dat is de bedoeling dat daar straks in ieder geval een soort van oplossing voor komt? Ja, het moet in ieder geval goed begaanbaar zijn. Kijk, dat we nou met die werkzaamheden hier op dat terrein zitten, dat is logisch. Dat brengt gewoon de activiteit mee. Maar het moet wel veilig zijn, zeker. Je hoort er klachten van mensen in de wijk en dat moeten we gewoon serieus nemen. We moeten hier gewoon gedurende de operatie ook veilig kunnen wonen. En vooral kinderen ook veilig kunnen lopen en naar school gaan, want dat moeten ze ook iedere dag. Ja. Wat er precies gaat gebeuren om het gebied veiliger en toegankelijker te maken, is dus nog even afwachten. Tegen de motorrijder die vannacht op de bouwplaats ten val kwam, wordt een procesverbaal opgemaakt. Het onderzoek naar het ongeluk loopt nog en wordt vanwege de objectiviteit uitgevoerd door een andere politie-eenheid. Olaf Duisters en zijn zoon Jochem hebben bij de stichting Ik Ben Geweldig een idee ingediend. Ze willen kinderen tussen de 10 en 16 jaar die niet of nauwelijks sporten een gratis trainingsprogramma van 15 lessen aanbieden. Vader en zoon Duisters hopen dat kinderen via het project Sport voor Iedereen het sporten ontdekken en aansluiting vinden bij een sport. Het idee is inmiddels beloond met een subsidie van €1000. Dat initiatief sprak mij aan, ik heb mijn zoon daarover verteld en omdat het vanuit de jongeren georganiseerd moet worden, werd hij ook heel enthousiast. En heeft gezegd, nou, ik ga samen met mijn vriendjes en met jou ga ik dit proberen op te zetten. De trainingen zijn gebaseerd op het handbalspel. Kinderen die iets te zwaar zijn of om andere reden niet veel sporten, kunnen meedoen aan de trainingen. Handbalvereniging Manuel steunt het idee van Olaf en Jochem Duisters. De handbalvereniging faciliteert ons. Het is niet dat er alleen maar aan handbal aandacht besteed wordt. Maar het gaat er echt om dat kinderen betrokken worden bij een groepsproces en zich daar betrokken bij gaan voelen. Zodat ze het ook leuk gaan vinden om te sporten. De bedoeling is om 15 trainingen in 3 maanden tijd te verzorgen. En de doelstelling is om na afloop van al die trainingen, dat de kinderen misschien of fitter geworden zijn of gewoon iets hebben gevonden wat ze heel leuk vinden. Om dan ook wedstrijden te gaan spelen tegen een aantal tegenstanders uit de buurt. En dat is dan de afsluiting. Ja, als kinderen dan de motivatie hebben gevonden om toch te gaan sporten, kunnen ze bij de handbalclub of bij andere verenigingen aansluiten. En dan is het project daarmee afgerond. Wanneer gaat het van start? Een beetje afhankelijk van wanneer we de zaalhuur kunnen krijgen. Dat is wel het moeilijkste eigenlijk. De zalen zijn natuurlijk best vol bezet op de tijden die voor kinderen interessant zijn. Afhankelijk van wat de mogelijkheden zijn, willen we of eind januari beginnen of begin maart. En het programma omvat in ieder geval 15 gratis trainingen. Aanmelden voor het project kan via e-mail sportvooriedereen@hotmail.nl. Wie tijdens de kerstdagen wil genieten van een show vol illusies, prachtige muziek en wonderlijke acts, is van harte welkom in Schouwburg Venray. In het theater staan op tweede kerstdag om 3 uur Hans Kazan en Magic Unlimited op de planken. Bijzonder aan deze voorstelling is dat de hele familie Kazan eraan deelneemt. Normaal gesproken treden we natuurlijk op met Magic Unlimited. Dan ben ik met mijn broer Renzo en mijn andere broer Steven en zijn vriendin Mara. Mensen zijn ook wel eens gewend dat we shows doen samen met mijn vader, dat de Hans Kazan erbij is. Maar met kerst doen ook de andere leden van de familie mee. Bijvoorbeeld mijn moeder, die normaal nooit op het podium komt. Wat weinig mensen weten is dat ze heel goed kan piano spelen. Nou, speciaal voor kerst maakt ze een uitzondering en doet ze mee. En dan begeleidt ze op de piano mijn vader als die gaat goochelen. Mijn jongste zus Lara, die normaal surfster is op Fuerteventura,
die tijdens de zwangerschap van Mara glansrijk vervangen heeft. Zij komt ook 1 keer terug om te laten zien dat ze ook bij de familie hoort. Mijn jongste neefjes, Kian en Kenzo, 3 en 4. Als het even kan willen we ze ook iets laten doen in de show. Kortom, uiteindelijk staat de hele familie Kazan 10 man sterk op het podium. De kersttour van de familie Kazan vindt plaats van 21 december tot en met 5 januari. Wat zeker is dat de bezoekers tijdens de voorstelling Kerst met Kazan het kerstgevoel krijgen. We gaan het natuurlijk laten sneeuwen, want mocht het geen witte kerst worden, dan zorgen wij wel dat het een witte kerst gaat worden. En ja, wat de show bijzonder maakt, is natuurlijk dat we hem aan met de hele familie maken. Er zitten heel veel originele acts in, er zit heel veel humor in, er wordt ook heel veel gelachen, er zit romantiek in. Dus er zijn momentjes om even bij weg te smelten. En er zit natuurlijk ook heel veel actie in en grote illusies. Kortom, het is een show die geschikt is voor jong en oud. De familie Kazan heeft het druk. De familieleden wonen in Zuid-Spanje, maar toeren door binnen- en buitenland. Goochelen blijft populair. Ja, gelukkig wel. Gelukkig wel. Ja, je zou denken van, goh, kan dat nog? Bestaat het nog met al die films waarin alles kan? Je hebt natuurlijk ook van die programma's op de tv gehad, zoals de gemaskerde goochelaar, die al die goocheltrucjes gaan uitleggen op de televisie. Toen dacht ik ook bij mezelf, nou, dit zal het einde zijn van ons vak. Maar niks blijkt minder waar. Mensen vinden het leuk om op te gaan in de illusie. En ja, de kracht van de illusie blijft nou eenmaal sterker dan de werkelijkheid. Oscar Kazan is een goochelaar in hart en nieren. Hij wilde dan ook geen afscheid nemen van onze verslaggever zonder hem in het ootje te nemen. De munt symboliseert het geld en de ring symboliseert de liefde. Aan jou een belangrijke vraag. Waar kies jij voor in het leven? Voor het geld of voor de liefde? Voor de liefde. Voor de liefde, oké. Dan zou ik jou willen vragen om met 2 handen dit zakje vast te houden. Nou, jij hebt voor de liefde gekozen. En let nu hier een klein wonder, want ik ga proberen de munt door het zakje heen te materialiseren. Zo door het zakje heen. En jij blijft achter met de liefde in dat zakje.